Er hield een opnamestop op de benauwdering van het Antonius ziekenhuis in Snits voor acute gevallen. Op de afdeling is het enterovirus bij zo'n couveuse pop ontroffen. 12 van hen zijn overgebracht naar het UMCG in Grains. 1 van hen is intussen waarom in Snits. Het virus kan koorts, diarree en spuien veroorzaken en slimme infecties. Nou, dat is een virus wat gewoon wereldwijd heel veel voorkomt en wat eigenlijk iedereen wel doormaakt. Alleen het zorgelijke is dat deze groep kinderen tot de leeftijd van 6 weken gewoon heel kwetsbaar zijn en er ernstig ziek van kunnen worden. Het heeft zich verspreid en dat komt doordat voordat je ziek wordt van het virus ben je eigenlijk al een week besmettelijk. En het verschil wat nu gebeurt is dat normaal neem je kinderen met het enterovirus op die buiten het ziekenhuis ziek worden. En weet je dat ze ziek zijn, dat ze koorts hebben en neem je ze op. En pas je hele goede isolatiemaatregelen toe. Deze kinderen lagen in het ziekenhuis en zijn hier ziek geworden doordat het ziekenhuis van buiten naar binnen gegaan is zonder dat wij het wisten. De zieke baby's binnen goed isoleren van de rest van de patiënten. Alleen nog de ouders maar bij haar komen. Het ziekenhuis onderzoekt dat personeel en beziekers harden goed aan de hygiënevoorschriften houden hebben.